is je ziel, is je ziel, belangrijkste wat je hebt. Is je ziel, is je ziel, is je belangrijkste wat je hebt. Is je ziel, is je ziel, is je ziel. Geef je leven aan Jezus Christus. Geef je ziel aan Papa Jezus. Geef je leven aan Jezus Christus. Hij is real, hij is real. Belangrijkste wat je hebt is je ziel. Is je ziel, is je ziel. Het belangrijkste wat je hebt is je ziel. Is je ziel, is je ziel. Geef je ziel niet aan de duivel. Geef je ziel niet aan die Banudu. Geef je ziel niet aan die Krishnadu. Geef je ziel niet aan die Papa Kwajo. Geef je ziel niet aan die weet ik ziel. Geef je ziel aan Jezus Christus. Geef je leven aan Jezus Christus. Hij is real, hij is real. Belangrijkste wat je hebt is je ziel. Is je